Goedendag, welkom bij Koffie, Heroes & Cups. We spelen vandaag weer Gouden Ouwe. En dit keer... Spyro the Dragon! Woehoe! Boom! Nou, okay. Ik heb hier zoveel herinneringen aan. Ik heb het... Ik wist niet dat ik het ooit had gespeeld, maar ik heb het dus ook gespeeld. En dan kwam ik net weer achter. Ik startte net op en hij zo... Ho! Die heb ik ook gespeeld! Maar volgens mij heb ik het op de computer gedaan. Ik weet het wel niet zeker. Maar goed, het is dus een 1-player spel. Robin speelt het. Ik kijk toe en doe wat andere leuke dingen. Als het leuk top. Is. Ik hoop dat ik nog weet hoe het allemaal werkt. Ik niet. Dus, okay. Hé, dit is die ouwe! Oh, it's been peaceful here in the five worlds, or is it six for a dragon's age? En daar ben ik! We now have een kleintje. Oh, die grote dingen, een kleintje. Oh. Ah, kijk, die gozer kan echt die boomstick niet aan vasthouden. Okay. What about this ganasty Gnort character? Now I understand. Ja, yeah, whatever. Just go with the flow. Go with the flow! Oh, Spyro the Dragon. The adventure begins. Ja. Yeah. Ik kan me nog herinneren dat iemand in mijn klas had zo'n boek met allemaal drakentaal en zo. Okay. Maar op zich, deze graphics zijn wel beter. Ze zijn wel stukken beter dan die James Bond shit. Kan ik dit skippen? Die stad is dat. Als het kan. Find dragons first. That's all I can tell you. I'm dragons first. Boom! 1! Heb je 1 leven? Oké, dus... Okay, oh, wauw, oh ja. En dan kun je dat doen. Ja. Wacht, pas op voor die grote gastjes. Zo. Oh ja, vuurspuwen. Ik heb volgens mij een nieuwe gespeeld. Ja? Yeah? Hmm. Dat zou best kunnen, hoor. Kan we niet erin dat... Oh, die muziek, jongen. Doe me zoveel denken aan vroeger. Gouden ouwe. Ja, inderdaad. Het is echt een gouden ouwe. Oh. Maar yeah, je kan skippen. Hey. Oké. Okay. Ja, wat is eigenlijk het doel van het spel? Weer levels doen. Oh shit. Oh, ik leef nog. Kijk eens. Doe maar even een level. Ja, ik. Volgens mij moest je ook gewoon hier allemaal. Wow. Boom! Volgens mij is dit een level. Entering Stonehill. Treasure found. Oh, dat is de treasure die je tot nu toe al hebt, zeg maar. Ah, total treasure. Wow, salto, alle shit. Oh, hij landde niet op zijn neus, zeg je dat? Ja. Oh, dat is een maar. Oh, sorry, nog wel lastig, hè? Ik heb dit zo vaak gespeeld vroeger. Maar je hebt deze ook niet? Kan niet. Okay. DualShock kan ook niet hier. Ah, ja. Dit zijn schaapjes. Nee, kijk, want kijk, dan kan mijn libelle kan dit ding eten en dan wordt hij. Oh, wat? Piss off. Ook eentje. Volgens mij is dat libelle geeft het aan hoeveel levens je hebt op het moment. Of hoe vaak je geraakt kan worden. En nu is hij blauw. Volgens mij is dit 1 hit en dan is hij dood. Ah. Maar weet het ook niet. Oh, ik heb hem bijna. En? Hij is blijven rondje lopen. Zo. Oké, nou het is dus nu allemaal mix. Hallo meneer. Ik hoef ook maar iets tegenaan te lopen. Doei meneer. Die draken waren maar. Ik weet allemaal niet meer waarom die draken zo waren. Deze kon je niet. Ja, dan moet je. Zo dan. Wacht. Die duurde wat langer. Nou, het gaat als ik. Nee. Ja, hè. Zo. De besturing is nog best wel lastig, hoor. Ja, maar. Het is niet echt een actiespel of zo. Jawel, alleen dit is nog maar het begin. Hè. Nou. Dat is meer zoeken en shit. En zoveel mogelijk treasure, volgens mij. Oh, bitch! Get out! The way! Oh, dat is 5 punten. Oh, je had dan de 8 nog wat. Ja, yeah, ik kan hier ook nog aan. En nee. Het is heel goed bezig tegen zo'n klein beestje. Ja, maar ik ben een draak, hè, en dat is maar een geit. Ja, oké, okay, als je geit 3 keer zo groot als jou is en je beukt hem aan de kant, dat wil echt niet, hè. Oh. Wat nou, geen actiespel. Zie je die actie hier niet? Oh. Piss off, zo. It's a witcher. It's a wizard. Oh. Not a witcher. It's a wizard, Harry.
Wizard is heel... Je hebt de nieuwe Wizard, Witcher nog niet gespeeld, hè? Nope. Beetje jammer, hoor. Ja, ik heb niet overal de tijd voor. Je moet gewoon eens een keer tijd maken, joh. Dat doe ik hier wel. Ja, die is... Dat. Wat wil die? Ah, gedood! Jij bent bijna dood. Dank je. Hoe eet die? Wat wil die nou? Am! Nu is hij blauw. En dan kan ik hem... Kom hier! Ja. Ik denk dat rood de laatste is. Goud? Kan die nog wat eten? Nee. Goud is maximaal. Ja, nu geeft hij ook licht, hè. Dus het was ook logisch. Dan moet ik hier naar boven. Laat ons zo eens weten in de comments of jullie ooit dit hebben gespeeld. Ja. Laat ons weten of je dit ook hebt gespeeld, inderdaad. Ik betwijfel het eigenlijk. Ik denk niet dat heel veel mensen... Zoveel mensen hebben dit gespeeld. Ja, volgens mij wel. Hoor. Dat was de klassieke. Een klassieke gouden ouwe. Ik ben er zelf ook van. Laten we ons weten wat jij ook een van de beste PlayStation 1 games vond. Ja, en misschien spelen we het ook wel. Ja, dat is wel een goed idee, of niet? Of misschien heb je een andere leuke voor ons. Hoorde je dat ook? Ik hoor na. We moeten voorzetten. Oh, volgens mij was er een manier om die boven te komen en dan kon je die knakken killen. Wacht even. Wacht. Ik kan vliegen toch? Ik kan vliegen. Boilen? Oh ja, dat is het. Waar is die knakken? Draai om. Spiral, draai om. Draai om. Bijna. Waar is hij? Kan je niet ergens een... Ja, dan kan ik dan... Je moet vliegen, denk ik. Was het hem? Ja. Save game. Continue. Oh, nee. Oh, kijk eens. Ah. Ja! Skills! De ouderwetse skills. Ik kan me nog wel herinneren, Spyro echt... het spel was het gewoon eigenlijk... Waar je overal moest zoeken voor dingen, zeg maar. Oké. Dat is een van de eerste spellen dan? Daar is die knakken. Oh! Ja, dat was er altijd zo'n krim om dit te pakken. Oh nee! Valt hij ook nog naar beneden? Oké, ik ga nog een keer proberen. Nee, probeert het nog een keer. Hij blijft gewoon proberen, hij wil een diehard. I'm a diehard! Is. Raak. Waar is die knakken? Oké, nu pak ik hem hoor. Op moment. Ik zou dit echt niet kunnen besturen. Oh shit! Ja, ook niet. Hoe moet ik dat nou winnen? Ja, van links naar rechts, van voor naar achter. Oh, hij wordt er beter in. Oeh. Je had het niet kunnen besturen, zijn. Ja. Yes! Nice. Oké, wat kreeg je dan ook alweer? Een hart. Een ei. Cool. Oh, een draakei, natuurlijk. Logisch. Ja, logica. Dragon Egg. Logica 3.0. Maar ik weet niet wat ik hier verder nu nog moet doen eigenlijk. Nou, meer verzamelen. Kom. Misschien moet je daarachter. Daar zo, ja. Kun je niet iets? Ik hoor ook nog wat. Wat vet is dat je hier overheen kan. Ik kan de meeste tegenwoordig. Assassin's Creed. Assassin's Creed. We volgen aan op Assassin's Creed. Spyro. Yeah. Spyro de draak. Oh, hier, daar links. Kan ik die boom ook nog? Verder dan dat kan ik niet. Ja, wat is hier nog te doen? Nu kan je niet door die... Volgens mij moet ik daarin komen. Nou, is alleen één keer goed. Oh, te vroeg je. Oh, dat kan ook gewoon zo. Ja hoor, wist hij nog even. Na al die 20.000 jaar, dat ik dit voor het laatst... Ik gok ongeveer dat het bij jou 10 jaar geleden is. Dat was ik 10. Ja. Zou best kunnen. Zou heel goed kunnen. Zijn knipogen? Ja. Dat doen ze. Oh shit, wat doe je nou, Spyro? Ik zag daar nog een kistje. Ja, in zo'n elfje. Dat kan ik deze niet openen. Nee. Spyro. Nou, whatever, gaan we weer naar boven. Whee! En nu, wat moet je doen? Ik weet niet wanneer de level is afgelopen. Nee, ik ook niet. Daar kijken we nog in. Is er nog een endboss of zo? Daar is die endboss, bam. Oh, daar heb je nog meer. Ik zag het.
Maar het is wel even een beetje een verwarrend snel spel, weet je wel? Je wil gaat aan de kant op en zo. Ja, hè? Jongen. Jee, dat is een leven. Oh. Hallo. Oh, daar is de eindding. Astor, you've rescued Astor. I've rescued Astor. Oh, maar goed dat de Dragonborn hier niet is. Ik ga naar terug. Nou, high five, hebben we even gedaan. Wil je anders ook proberen? Ik weet niet of het leuk is voor hem. Ik kan het proberen. Oh, wat doe jij nou? Oh, hoor. Oh, hoor, ik geef die controller even 2 seconden aan en hij heeft alweer gelijk iets nieuws gevonden. Lukt het? Oh, ik kan het gewoon. Ja, prachtig hoor. Als ga je daar dit dolhof in. Oh nee, pak die knakker. Nice. Volgens mij moet je hem nog een keer uit. Get the gems! Oh, dat is de muur, Sam. Oh, ik kan me de volgende map nog herinneren trouwens. Is dat hij? Laten we zo snel mogelijk daarin gaan. Nee, niet. Oh, niet die. Oh, die hebben we net gedaan. Geef maar weer aan mij. Maar kan je die gewoon terug dan? Of moet je hem helemaal afmaken? Hij is nog ponkig inrent, volgens mij. Dan moet ik hem nu weer helemaal daarheen lopen. Ik loop toch meteen echt door, zeg maar. Je weet hoe je moet komen. Vis op. Oh, dat stukje. Ja, maar kijk, dan moet ik wel weer 2 minuten in de loading screen gaan staan. Nou, vroeger duurde dat zo lang, maar nu je aangezien op een computer speelt. Ja, dat is waar. Ja, nou, vroeger duurde het ook niet zo lang. Oh. Hier hebben we weer. Vis op. Oké. Okay. Daar lijkt me wat nieuws. Hier naar binnen. Dat is volgens mij ook wat. Ik heb wel veel geheugen heb je, man. Dat is niet gezond. Ah joh. Als je gewoon iets met je hart hebt gespeeld, Steven. Herinner je je dat? Het meestal speelt dan met je hersens. Maar... Ah, dat zal ook wel. Hey, dingen. Zo. Wat de microfoon gaat langzaam naar beneden, dan hoor je hem. Oké. Oh shit, deze hebben een... Zeeman! Deze heeft een freaking zwaard en schild. Oh, piss off. Nice. Hey. Goed zo. Dit was volgens mij... Deze map was volgens mij een demo voor in een ander spel. Deze? Ja. In een ander spel van Sparrow. Ja, je hebt net als een Crash Bash. Voordat je begint kun je iets intypen. Een of andere code. En dan start hij een demo van Spyro in op. Ja joh? Ja, en dat was eentje in een skateboard, die was ook vet. Dan heb je een skateboard en dan moet je zoveel mogelijk dingen doen en zo. Van Sparrow? Spyro, ja. Oké, sleutel meer. Daar. Hallo. Die kills voor de wauw. Wauw, de man je. Oké, ik had iets realistischer verwacht, maar... Netjes. Oh, de skills! De skill maakt ook helemaal niks uit, volgens mij. Alban. Alabanne. Harry Alban. Harry Alban? Nou, ik weet niet of dat zijn naam is. Nou ja, dat is, doet er niet toe. Alles is Harry bij jou, niet? Ah. Zo verdraaid dat ik de camera niet kan draaien. Welke doe je dat? L2. Zo verdraaid dat ik de camera niet kan draaien. Net als het zegt. Maar ik hoef die helemaal niet eens aan roepje. Boom! En... Die moet je dus echt met vuur doen. Zo, een beetje onrealistisch. Zo gooi en kun je niet zo voor de beest en dan... Hey, als jij... Kijk. Ja. Die moet je even aanhouden, vuur. Ja, maar wat is het nut? Oh, het kan ook nog. Ja, weet ik. Maar wat is het nut? Nou, kijk, dan krijg je geen warme invloed van de... Oh, ze waren bang, hè? Ja, zou ik ook zijn. Kijk, ik weet van al die secrets. Ja, maar je kan het alleen niet raken. Come on! There we go. Oh, ik heb gewoon echt zin om dit nu gewoon echt te spelen, gewoon. Wat doe je nou toch? Ja, maar ook gewoon... fulltime. Ja.
Maar heb je ook nog meerdere eindbazen in dan? Of is het meer... Heb je ook eindbazen überhaupt? Ik weet niet meer. Okay. Ik wel dat het telkens moeilijker wordt, dat wel. Ja, dat lijkt me logisch. Als dat niet bij een spel zou zijn, dan... Daar was het ook niet echt een bijzonder mooi spel, of niet? Niet dat ik het saai vind, hoor, maar... Nou, kijk eens. Nee, dat wil ik niet doen. Juist. Oh, er leeft nog één. Boom. Maar volgens mij hebben we al eens... Ik ben wel goed. Ja. Goodness. En je laat alleen niet zien. Nee. Ja, gaat goed. Gaat goed. Oeh. Hoe kan je een spel spannend maken? Verzamel ze niet eens allemaal. Ja, hallo. Hallo. Ik ben niet zo'n OCD-event als... Jij bent niet zo'n event als in... Sorry, joh. Nou jongens, dit was het weer. Was Spyro. Voor een gouden oude Spyro. Ik heb echt zin om hem vaker te spelen. Dus laat maar weten of je het leuk vond. Het is niet echt een actiespel. Het is niet 1 tegen 1. Het is meer een singleplay en adventure. Dus precies. Ja, laat ons horen of je het leuk vindt. Laat ons zien. En dan zien we jullie later voor meer. Kan. Nou, wij hebben ons plekje gevonden, hè? Nou, jongens. Wat ben je aan het doen? Graven. Wat ben je aan het graven? Een gat. Ja, klinkt logisch.